Heerenveen wint van Ajax en dat viel als het win van de Champions League. En Cambuur zit in de hele finale van de Nationale Beker. En nou ja, ze spelen met League in VVV. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Ja, dan is hij helemaal alleen. Maar doet hij dit prima? Doet hij prima? Paul leidt hem waarom? Nou! Ja! Vette de Jong! 2 van Cambuur. Het woordskip klinkt 1-0 van Cambuur. Het helpt dan uit. Ruijden gaat erin. Ja, dan gaat hij erin. Is het je moet spel? Voorzet maar links. Goeie bal. Ja! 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 Het is Remco Balk. De liedste man op het veld. Die de 3-2 binnenkomt. Maar... Nee, er gebeurt wat. Hij gaat net terug. Maar krijg los de tweede helft. Heerenveen komt. Wat een wilde op een 3-0 vastsprong. Ja. Eindelijk. Hij vleert erin. Oh, en is het... de leak. Ongelooflijk. Het gaat ver mis. Maar hij komt nog een keer het 16-metergebied in. Rosting de tweede peel moet hij in kop en dan gaat hij erin. Dan gaat hij er net in, dan gaat hij er vol in. Dus we zijn al dik 12 minuten bezig met de beslissing of dit een goal is of net. Het is een ingooi. Het is een keer doelpunt van Ajax. Het bloed bij het schrijven te maken. Ja, en ze zitten er weer klaar voor. Een uniek moment, want voor het eerst in de skiers van de Sportcast mijn 4 meesken aan tafel. Git van Thun, Ando Faber, Roelof de Vries en uw speciale gast, algemeen directeur van Cambuur, Art de Graaf. Art, welkom. Dankjewel. Op een schaal van 1 tot 10, hoe blieft Wiedesto gelijk naar Ouderin van de kwartfinale tegen Vitesse? 9. Een 9. En op een schaal van 1 tot 10, hoe blieft Wiedesto gelijk naar Ouderin van de Lotting? 10. Een 10, ja. Dat is correct wat mooier nog. Ben dit al de stellingen trouwens? Of, Nee, nog niet. Maar een 10, Groningen thuis was een 10. NEC thuis is een 7. Nee, een hele finale op het Cambuurplein. Maar hij vraagt het aan mij, hè? Ja, weet ik. Maar waarom een 10 dan? Omdat voor mij is een thuisspelen is een 10. En je wil een halve finale, de vorige keer hebben we hem uitgespeeld. Daarom geef ik daarvoor ook een 9. Want dat is de enige traumaatje van een paar jaar geleden. Er zit nog wel, dat zit er nog wel. Heel blij. 9 is heel hoog, hè? Maar ik wil het thuis spelen en dat is voor mij een 10. Ja, en is het dan tegenstander vooral, is voor mij onbelangrijk. ja, gaat het dan vooral om het sportieve aspect? Want thuis hoeft Cambuur vaak je niet benauwd te wezen? Of is het vooral mooi dat je een thuiswedstrijd hebben omdat dan de kassa rinkelt? Nee, alleen maar sportief. Want volgens mij speel je voetbal om het hoogst haalbare te bereiken. En dat is in dit geval de finale. En die wil je, als je die haalt, wil je hem winnen. Met geld kan je achteraf blij zijn, maar het gaat eerst om het sportieve aspect. In alle gevallen. Ja, maar goed, het levert natuurlijk wel yield op. Wat smiet het op, zo'n hele finale? Ja, ik heb het al een paar keer uitgelegd. Je hebt het welbekende rondegeld. Het bereiken van de halve finale is, kan je zo terugvinden, is €130.000. Ja. Die wedstrijd wordt live uitgezonden door beide ploegen ontvangen daarvoor €20.000. En dan komt de recette erbij. En je horeca. Nou, de horeca is voor de thuisspelende club. En de recette, daar mag je wat kosten aftrekken, wat wedstrijdkosten, organisatiekosten. En wat daarvan overblijft, en daar zit gemaximeerd die kosten, dat deel je met de tegenstander. Dus als je dat dan een beetje bij elkaar optelt, dan heb je 1,5 ton alleen al door het bereiken van de halve finale. Ja, daar komt minimaal nog een ton bij voor Cambuur. Na aftrek van premies en afrekenen tegenstander. En misschien wel meer, maar dit is even zo'n eerste... Een roegenskotting in elk geval 2,5 ton. Precies. Financieel, jongen, wie de Kuip natuurlijk het beste west. Want ik in 50.000 man in, dan hing je hem meer kregen uit de kaartverkeer natuurlijk. Zeker, alleen wat ik net zei, ik denk dat je in dit soort situaties sportieve elementen als eerste moet nemen. Want we spelen niet om geld te verdienen. We zijn geen bank, we willen winnen, je wil presteren. Ja. En dan is een thuiswedstrijd natuurlijk, ja, hoe lastig het ook kan zijn, maar altijd meer kans dat je uit in de Kuip gaat spelen. Wat gebeurt er met die centen eigenlijk? Want het is niet begroot, neem ik aan. Nee, dat gaat ten goede van de bankrekening van de club. Dus dat zal je wellicht terugzien in de jaarrekening als we die opmaken. Is het ook geoormerkt dat het aan spelers moet of zo, of niet? Nee, maar het is wel geoormerkt aan de BVO. Hè. Mensen kregen van de week al de suggestie van, nou, dan kan je weer wat deuren in een nieuwe stadion kopen. Maar dat zijn natuurlijk wel gescheiden trajecten. In feite heb je een voetbal-BVO en daar wordt een jaarrekening op gemaakt straks. En in een jaar heb je tegenvallers en meevallers. Dit is duidelijk een meevaller, een financiële meevaller. Nou, en uiteindelijk moet het ertoe leiden dat we goede cijfers produceren. Dat hebben we met elkaar afgesproken. En daarnaast heb je het hele stadiondossier lopen. Dus dat gaat niet zozeer met elkaar, het loopt niet door elkaar. Neem niet weg als je een heel goed jaar hebt, ook financieel, dat ook wel aan alles bijdraagt. Ja, Andor, daar is de Lotting Action.
Ja, Zeker. en dan weer dus ook uit de schroeven. Doet Cambuur Keppelen Waard om een NEC. Nou ja, het wie natuurlijk wel spannend. Feyenoord en Grezen winnen er al uit. Ja, dan denk je, let ik het in vredesnaam, let het wel een thuiswedstrijd wezen. Want dan is toch, denk ik, de sportieve kans een beetje grutter om terug te komen. Dus ik wie wel blij toen Cambuur als eerste uit dat baltje kwam. Ja, van daar de hebben we trouwens een Wieserswaard. audiofragment van. Hij gaat erin. Ik kijk je stem meer roer. Ik hier trouwens op de dive van de kwartfinale. Hier kijk ik even een heel kwart contact met Gerard van der Belt. En Gerard, nou we kennen hem al hier, die is natuurlijk altijd vrij zenuwachtig hè, bij een wedstrijd. En midjes appte ik hem en ik zei van nou, hoe gaat het maar die? Nou, hij zei, ik dacht je wilde yoga oefeningen om mij de spanning om te gaan. En ik, nou, drank helpt ook. Maar hij zei, ik waas je het een beetje, ik dacht op het heden beide. Maar goed, Geert, wat hast du om die zenuwen Nee, ik onder ken dat controle net. te houden? Ik moet eerlijk zijn dat ik er hele snutte jongen les van horen heb. Dat ik dacht van er is iets, er komt iets en ik ga naar jou wel. Ik denk ik moet dit net live zien, want ik ken er net Net. voor. Dus ik heb de kop in het zon stutsen. Ik heb naar Bij nou de lotting, hè? De lotting net. ja, de live. lotting, ja. Nee. En dus ik heb de kop in het zon stutsen. Ik ga gewoon naar Studio Sport zitten te zien, samenvattingen. En oh ja, aan het einde van zei er is ook geloofd voor. En dan is het leed, dan wel de vreugde, dat is extra. De euforie wordt het echt maar kwart, maar ik weer er heel blij mee. Maar Ja. ik ken er net naar zien. Nee. Roelof, dat zie je dus bij Jervin Ajax. Ja. Bis Grutsk? Of ik Grusk ben? Ja, Grutsk. Grutsk, trots. Ja, trots. Nee. Nee, want Kees van Wonderen zei van tevoren van Ah, wel, Friese ik de wil hele lek- Grutske meesken. Als wij winnen van Ajax, dan binnen de Jervin supporters nog Grutske. Oh ja. Dus ik neem aan dat het toch heel Gruts is nou. Nee, ja, ik ben net Grusk, maar ik vond het wel een hele mooie wedstrijd. Ik heb echt wel van genoten. En, Het scheelt net vol, hè? of het die rijden was. Ja, hè, toch? Millimeters. Millimeters, ja. Millimeters. Ah, daar zullen we het aanstekelijk wel over hebben. Maar ik vind wat vooral Oerijnsteen bleef, Matt, is dat Jervin Ajax uittroefde. Ajax weer heel min, maar Jervin speelde ik heel goed. 20 minuten vertierd. Toen joegen ze wel hartstikke uit handen natuurlijk. Maar 90 minuten zoen had Jervin die wedstrijd terecht wonen. En ik vind dat echt een goed compliment van die ploeg en van Kees van Wonderen. Goed zo, we gaan naar de stellingen, jongens. En de stellingen altijd, maar we kwart antwoord op Jan. En dan kunnen we de letter altijd op waar we omkomen. Gelijk maar beginnen met een hele lastige van Art. De beker winnen of toch liever in augustus al voetballen in het nieuwe stadion? De beker winnen. De beker. Makkelijk. Geert, 20 april ben ik op vakantie in Italië. No way. Nee. Roelof, heel eerlijk, nevens mij wie de bal oer de lijn. Nee. Andor, Van Os is een zeer matige keeper. Dit seizoen wel. Ja, vorig hier net. Oké, Art, voor de eind van dit seizoen had Cambuur een nieuwe technisch manager. Ja. Geert, Cambuur kan net verdedigen. Ontkenning, daar is hij weer. Pas op de Ja, ontkenning. daar moet ik om denken. Ik ken net ontkennen, ja. Ja, dus, ja. Roelof, winnen van Ajax is mooi, maar winnen van Cambuur, wie nog volle mooier. Ja. Andor, ik ga een hele stoute plan met Valentijnsdag. Zeker, ja. En de les is voor Art, wat is belangrijker, de competitie of de beker? De competitie, Maar de beker is uniek. zeker. Unieker dan de Oversterrentocht. Ja. Ja, toch? Dat is je voor de tweede keer in de historie van Ja. Cambuur een halve finale. Dat is één keer- uniek. Eén keer in de 30 jaar. Ja. En ook nog eens een keer voor het eerst in eigen huis die wedstrijd bereikt en hem ook nog weer mag spelen die halve finale. Dus dat uniek. Uiteindelijk is de competitie natuurlijk wel, moet je niet uit het oog verliezen. Dat is natuurlijk wel uiteindelijk je rode draad in het seizoen waar het om gaat. Dus dat moeten we goed gaan oppakken. Ja, vind je hem dat ook, jongens? Vind je Ja, hem ben ik ook, het de wel mee eens. competitie Ja, ben ik het belangrijker wel dan mee de eens. beker? Ja. Ja, doorgaans wel natuurlijk, maar als zo de bekerfinale helijk is. Volgens mij wie de stelling ik bekerfinale of wat hier de stelling? Nieuw stadion. Nieuw stadion. Oh ja, nou ja. Ja, wel op Hij had dus het een lastiger kunnen maken, maar dat heeft hij niet gedaan. Dus. Nee. Wat hier Maar, kan wat is dat Mat? bekerfinale of competitie? Of promotie? Nee, je inderdaad? had kunnen zeggen bekerfinale winnen of promoveren. Hè? Dat heb ik Ja. niet gedaan, dus Ja. dat hoef je nou niet meer Nee, te doen. daar maar kom ik dat, er net weer op. Hebben we op. Nee. Maar nog overdenkingen, toch? Ja, maar wat? We hebben nog een overdenking. Hier wel wat scherper in de boer. Ja. Nee, maar Oké, de excuus. bekerfinale heli is wel iets wat je als clubsupporter, vooral van clubs als Cambuur en Heerenveen, je hele leven herinner je. En een promotie is ik mooi, maar een bekerfinale spelen, toept dat echt. Ik jou dat het heel dicht bij elkaar leidt, maar ik denk dat er op langere termijn, bekerfinale, dat is kort succes. En promoveren, dat is... Qua progressie van de club natuurlijk is een promotie meer veel waard. belangrijker, Dat snap veel ik wel. Dus dat een algemeen directeur nog zei vanuit clubperspectief, een promotie is meer waard. Oh. Maar als liefhebber en supporter
Nou ja, dan is een bekerfinale. Ja, als daar straks maar 20.000 Cambuur-supporters in dat stadion is, Nee, dat is... Ja, magnifiek. dat ben ik met je eens. Alleen ik ben bestuurder van Cambuur en ik weet dat promotie ons Snap ik. een dag later pak een beetje 3 miljoen extra oplevert. Juist. En we gaan naar een nieuw stadion en dan heb je de kans om daar je definitief in ieder geval wat vaster te gaan spelen. Ja, dan is dat altijd voor de continuïteit veel belangrijker. Neem niet weg dat dit een geweldige situatie is dat we deze wedstrijd spelen en dat we die finale mogelijk gaan halen. Want Ja, maar dan is de competitie dus belangrijker. En dan je winnen van Vitesse. Je hebt een fantastische lotting. En dan liet je toch weer lezertje in VVV. Ja, het komt niet op bestelling, hè? Het komt niet op bestelling, nee. Nee, dat snap Dat is ik. wel duidelijk. Maar Jongen, ik heb mij nog de opa vertelt nog even, een geweldige bekerwedstrijd herinneren van Cambuur in AZ. Het AZ van Louis van Gaal. Maarten Martens, huidige trainer van AZ, miste in die wedstrijd overigens een penalty. is het En Mark Rashid Rashid El Khalifi Ja. scoorde 1-0 voor Cambuur. Het was feest. 3 dagen later, top als uit, verloren. Ja. Zo simpel is het. Maar de juiste dit seizoen, hè. Ik bedoel, Dordrecht uit, Doorhaste West. 3-0 overwinning. 3 dagen later overwinning. in Den Prima Bosch. overwinning. De hekkensluiter haast 3 je Om nederlaag. te huilen. Winnen van Hercules. En verliezen van Top Os. Dus in die Ja. zin, het gaat de goede kant op. Ja, het Statistisch zit het ook. puntje, ja. Toch wie Henk, wie naar ouder in Lillik. Even jaren naar Henk de Jong. Ja, dat is echt kinderachtig. Hè? En wie weet ik deel zegt het gebeurt. Maar dit is gewoon het regelen van dingen. Dit is net te beschreeuwen. Ik schreeuw me uit de pleuris. En op laatst je dus linksboeten, die gooit in bij de cornervlagen. En we zien in de 92e minuut mij draait wel voor. En we laten het gebeuren. Hè? Dus ik neem Sekko niks kwalijk. Maar ik mijn oren verdedigers en middenvelders. Loek die jongen weer om. Pak een beetje kop. Gewoon verdedigen. 3 minuten. Wat 2 minuten. Nou, dit is gewoon de waffel aan. Coachen. Hè? En ja, het is net, van de kant kan ik net alles beschreeuwen. Ik kan het alles voorzezen. Die jongens moeten het zelf oppakken. En ja, dan gebeurt dus dat weer. Maar ik ging er net mee akkoord. Dus we gaan ermee aan de slag. Maar als wij inzakje, dan verliezen we elke wedstrijd. Dus we moeten zien wat meer goals maken dan de tegenpartij. En als het 4-3 wordt, vindt het publiek het prachtig. Dus dan gaan we daarvoor. Ja, maar het is wel lastig, denk ik. Want ja, net in zakje, wel doelpunt, een maatje. Maar ja, toen zouden ze het niet correct al bij de stellingen. Kan je net verdedigen. Nee, dat is dramatisch eigenlijk. Dit mag je nooit uit hand, Jan. Dat mag je absoluut net. Ik weet dat er 2 verdedigers bij kwamen. Met Ottersen en Wormgoor. Ja, Silas weer waarom van de Afrika kwam Cup. er beide in. Silla waarom van de Afrika Cup. Maar ja, Silas in die fase van de strijd bij de cornervlagen van het zinstand erin zit. De Smit is ook niet handig. Dus dan gaat er in organisatorisch opzicht ik al wat mis in het elftal. Mag je constateren. Want hij heeft gelijk. Er staan er toch een paar achter iets. Even hallo. Terug jij. Het is hier geen Abidjan meer. Er weer heel oud. Je wat? beleven Abidjan. Abidjan. Ivoorkust, Afrika Cup. Hoofdstad. Ja. Oh ja, dat zit helemaal in de Afrika Cup, hè? Ik vond Afrika Cup fantastisch. Ik heb bijna alle wedstrijden, jongen. En waarom vind ik dat nou zo fantastisch? Want het voetbal is soms net om aan te gluren. Maar die sfeer, die ambiance, dat kleurrijke, dat expressieve. Jongen, dat is zo mooi. Daar wordt voetbal beleefd. Dat En kennen de Vuvuzela, wie die direct? Nee, Nou, die gelukkig is er net, net. want nee, Zuid-Afrika is iets keker. Dat is Zuid-Afrika. Oké. Hè. Maar dat weer, nee. Maar prachtig, prachtig. Juster jongen, en dan die Haller, wissel, die scoort dan de beslissende goal. Het net een pieper nu trekken, nooit. Hij liet hem staan, want die eigenlijk de assistent, het is ook een geweldig verhaal. Hè. Maar die coach die zei van ik hou er mee op. En die assistent neemt de toer en die we dus Midden in het toernooi. Midden in het toernooi, hè. Want je net vierde, zij winnen. Maar dit is een Friese Dat podcast. kan me niks schelen. Ik pak nog meer moment. Zij pakt, dan kist even zien wat mogelijk is in sport. Dat vind ik echt zo mooi. Zij winnen de slechtste, beste noemen draaien, Ivoorkust. Ja. Op hangen en wurgen naar de volgende ronde. Afrikaans kampioen. Afrikaans Dus. kampioen. Nou is de vraag. En King Troost kampioen- Ekong, King die kampioen scoorde, van NEC winnen. Ja, Juist. natuurlijk. Henk, wie dus ook naar ouder in. Wist wat ook leuk wie? Ik denk misschien een gemiddelde Ajax-supporter weer leuk, denk ik. Nee? Oh. Enig idee? Wat leuk wie? Mark van Hintem. Die weet ik Ja. leuk. Ja, dat Mark, kijk, ja, wild. Mark van Hintem. dat- ja. Echt die Ja. directeur, toch? Ja, hij is eigenlijk de haatscouting. Maar hij is ad interim technisch directeur bij VVV. Dook heeft zijn chin. Ja, wij staan altijd na de wedstrijd in de catacomben, in de spelerstunnel te wachten op de interviews. En daar moeten we dan toch een door. En daar staat dan een steward van Cambuur die het keurig shirt van mij bij die spelerstunnel in. Want ja, net elke keer in die spelerstunnel in. En Mark van Hintem, die hier blijkbaar geen kaart. Oh Dus jee. die staat bij de steward. En de steward zei, ja, ik mag u er niet in laten. Want ja, geen kaart, ik kan niet iedereen erin laten. Ja, maar ik ben de technisch directeur, technisch manager. Weet ik wat hij
zei. Maar zei die vrouw, ja, ik heb instructies gekregen. Ik mag niet iedereen er doorlaten. Nou, toen kwam er een heel soort verontwaardiging. Lulkens bij Van Hintem. De gastvrijheid van Cambuur sloeg nergens op. Belachelijk. Uiteindelijk had Ruben de Jong, de zoon van Henk, die het in de scouting werkt, had de steward verteld van, nou ja, dit is de technisch directeur van VVV. U kunt hem wel doorlaten. Waarop die vrouw, de steward, uiteindelijk zijn had van, nou ja, oké, prima. Vlak daarvoor hier Van Hintem nog zijn dat die steward ze wie het Libben-netwerk. Oh jee. Dus dat wie net heel chic Nee, van niet- de... zeker net chic. Heeft er iets van mooi Regenaard? Jawel. Ja? Ik heb nog met die mevrouw staan spreken. Er waren eigenlijk 2 dingen aan de hand. Eén, er stond iemand die daar nog nooit gestaan had. Die hebben wij dan blijkbaar niet goed genoeg gebriefd. En Mark van Hintem en de mensen van VVV die waren al enigszins voorbereid op carnaval. Want die waren in ieder geval in hun casual kleding. Dus de ene had een kooltrui aan. Dus die zagen er niet echt uit als... Mark, hier mensen reden van nog eens Venlo. op. Dit zijn schermutselingen in een stadion. Ik kom ook elke 2 weken in een stadion. Dan loop je wel eens tegen iemand aan die uiteindelijk zijn werk gewoon heel goed doet. Hè? Want die staat daar om mensen tegen te houden. Zo is het ook wel eens mij makker. Ja, zeker. Altijd bij Ajax. Een heel jonge Ajax als de toekomst. Ja, ongelooflijk. Ja. Maar die mensen doen hun werk. Hè? Dus dat is Dus ik gewoon heel goed absoluut gedaan. niet verwijt naar de steward. Want Nee, de steward zeker. doet het Nee, niet zeker. goed. Ik vind het absurd dat zo'n een man, wat het ook is, dat hij daar zo'n steward zei dat Precies. zij het maar Libben je kan als club, ik bel dan even mijn collega van die club, zie ook staan bij de Catacomben, kom die, oh wacht, maar kom eraan. VVV kan mij ook even bellen of iemand van, joh, ik kom er niet door. Hoopt theater maken daar, dat is volgens mij niet nodig. Dus dat was, ik heb het meegekregen en nou ja, Maar, en weer door. Ja, maar, toch maar een beetje maar tegen denken, iemand eh, zeggen, je bent het leven niet waard. Nou, dat is toch dat is... Nee, is dat ben je wel een Daar paar is overigens treetjes, excuus voor aangeboden na die tijd door dezelfde man. Daarmee was het voor de steward ook klaar. Ik zei, moeten we hier nog actie op ondernemen? En deze mevrouw zei, nee, die man is bij me geweest na aflopen en dat had ik niet moeten doen. Dus, nou ja. Ja, dat me een beetje denken aan Ed van de Bent. Is het Ed van de Bent? Dat is de Hienste sportverslagjouwer bij de NOS. En die moest een keer verslag doen van een of andere grut indoor evenement. En hier zien, hij wie al binnen in het stadion. Maar hij wie zien accreditatie wie de vergeten. Laat nog in de auto. Dus hij weer waarom. En, maar goed, hij komt er net voor bij die door en hij kan die accreditatie net zien litten. En dus zei hij van, ja, u komt er niet in, meneer. Ja, maar ik ben Ed van de Band. Ik ben Ed van de Band. Ja, dat kan wel wezen, maar we hebben helemaal geen band besteld. Nou ja, goed. Ja, dus legendarisch verhaal. Echt gebeurd hè, bij NOS Studios. Dan zien wij juist dat je hebt het over Ajax. Dan zien wij op een perstribune. En dan is Miel Brinkhuis. Dat is de passerman van Ajax. En die ziet naast mij. En daarna ziet Miel Brinkhuis. En op een gegeven moment komt er het moment dat Oliver Brouwde. Die hing het op de reg van Brobby. En die pakte er nogal een gele kaart. En Zeer opzichtig. Ian die dacht, dit is geen gele kaart. Maar Miel Brinkhuis vond het een belachelijke overtreding. En die stiemde daar toch op de passentribune. Waarvan je over het algemeen wel geacht worden om daar een beetje rustig plaats te nemen. En niet al te veel te laten merken. Helemaal als je een persman bent van een club. Dan wordt dat nog wel wat meer van je verwacht. Maar die gingen we daar te vloeken en te tieren op de perstribune. Ja? Dat ik bijna dacht, in mijn commentaar kan ik beter die microfoon aan hem geven. Want hij is beter te verstaan dan ik op dat moment met die microfoon in mijn hand. Ja, gênant. Gênant gedrag. Ja, maar dat gebeurt toch overal. Ik bedoel, hier is het laatst bij Volendam. Ja, dat net overal. Maar Dat gie, nou ja, ik behoorlijk tekeer. Bij best Cambuur gingen ze tekeer bij Hercules uit. Daar tussen de Hercules supporters. Dus daar ontstie ik haast wat. Ja, je sjuggt toch een heel Dat soort... kwam pas echt aan het licht in de tijd van corona. Lege stadions. Ja. En dan zie je pas, hoor je pas hoe gek de mensen van clubs doen tijdens een wedstrijd. Ook bestuurders, collega-bestuurders. Oh ja? Nou kan ik van mezelf zeggen dat ik tamelijk rustig ben tijdens een wedstrijd. Maar wat er af en toe dan geschreeuwd werd in een leeg stadion. Ja. Ik denk, ja. Wat is het meest gekke? Was Sjoen Hest toen? Nou, ik ga geen namen en rugnummers noemen. Maar gewoon op Mag, scheidsrechters, hoor, dat mag. op wissels, op eigen trainers. oh ja. Nee, dit is gewoon, dit hoor je toch gewoon wat je Gênant. nu roept. Dat ga je toch niet doen? Wat een kutkeeper hebben wij. Hè? Wat een Wat kutkeeper. een ongelofelijke kutkeeper. Wat een Ja. ongelofelijke kutkeeper. Mooi brechtje. Ja, nou ja, nee, we gaan eerst even in de Ajax. Oh. Want de laatste keer dat Heerenveen won van Ajax, ja, toen die Daniel Pranjes nog mooi. Scoorde 2 keer zelfs. Ja, 2008, 4-2 2009. 4-2 Maar wat weer een toen. enorme vreugde-explosie bij Heerenveen. Ja, enorm. Maar ik snap dat ik wel. Want zo ziet hier natuurlijk wel wat druk op. Want dat 16e plak kwam heel tijd dichterbij. De plak van de Nijcompetitiestreep. En de kritiek nam ik wel heel tijd meer aan natuurlijk. Op dat begon heel tijd meer in te zitten. Het voetballen werd wat minder. Het geluk zie je net echt mooi. Ja, dan zit er wel wat druk op. En dat zie je vooral bij zo'n Sven van Beek. Hè. Die wie ik heel erg, ik kan me nog spitsen naar de tijd, ik heel erg opluchten dat het geen eigen doelpunt van hemzelf wie. Want dat tocht hij even. Hij werd ik nog terug, Bokjevic uiteindelijk nog gewoon rekken. En dat tocht ik even. Ja, en dan is er
de opluchting in het stadion van het zit een keer maar dit seizoen. En dan win je na je 15 jaar een keer van Ajax. Ja, dan is het een Champions League explosie. wie binnen. Ja, nou, dat is natuurlijk Luc Het Brouwers. hele scenario, weer alle aanleiding om even een explosieve vreugdeuiting te halen. Dat vond ik Ja. weer heel volstrekt. Want na zo'n wedstrijd eindelijk werden ze een keer een overwinning. Ja. Ik dat. Ja, maar dat Ja. denk ik dat ze hem hast en dan heeft die bal op een of net op een en dan is het en dan doet iemand dit. Ja, dan geeft het in het dak. Dat, Ja. dat is volstrekt Maar dat ze woen, dat mooi. lag net onder beleving. Dat lag net onder strijdlust. Oh, zeker. dat Nee, lag net Lijnbeek net onder, aan het voetbal hoor. onder tactiek. Het lag net onder het voetbal. Het lag net onder supporters. Nee. Het lag on. Nee. Nou, laat me jaren. Kees van Wonderen. Ja. Ik heb de schoenen van mijn broer aangetrokken. Die heeft een schoenenzaak in Bennekom, waar ik vandaan kom. Hij zegt, je hebt tot nu toe niet veel geluk. Hij zegt, trek mijn schoenen nou eens een keer aan. En je zal zien, dat zal de boel veranderen. Dus laten we het daar maar op houden dat de ommekeer is. Mooi Ja, is dat, hè? Verwonderen jou tot een hele tactische analyse voor de camera. Hoe en het kin en waarom het zo goed gaat. Ja. En wij liet jaren dat de wondersloffen de reden binnen van de oefening. Nee, Ja, ik Van vind het Wonderen nooit wil- weer uit, want We trouwens. wonderen hoe graag een keer winnen. Hè. Hij zei, Van een topclub. wat was leven winnen van Cambuur? Of dat vregen we zien in het eerste seizoen. Of winnen van een top 3 club. Dus zei hij, ik wil wel heel graag een keer winnen van een top 3 club. Dat wie nog net slagen, maar Jervingen. En nou Wol, dus hij wie je opluchten. Ja. Ja, eindelijk. Maar goed, het scheelt net al te volle. Want ja, millimeterwerk wie het. Wat toch de sto? Nou, op het moment zelf dacht ik wel van die soerdere wollers hoe heen ging. Maar ja, ik zit op een pasterbrune, ik nog een keer aan de orenkant van het veld. Dus daar kan ik echt net beoordelen of je er nou wol of net hoe heen weer. En ja, laten we eerlijk wezen, dat ging je niet in. Of je er nou wol hoe heen weer. Nee. Dan eventjes naar het stadion. Want ja, er zijn natuurlijk een soort onderwerpen wat we even bepraten met Art. Eén daarvan is het stadion. De vorige keer dat je ziet is in de podcast, toen zei je dus van jongens, ik heb nice. Want het is net heel realistisch om te denken dat in september het stadion clear is. Ja, Dat zeiden ze de vorige keer. Dat wie Had die in, waarschijnlijk al iets anders zijn. Dat- nee, dat klopt. Dat wie in november 2022. Dus toen hingen we toen september 2023. Ja, en dat wie toen net realistisch. Hebben we nou weer vertraging op, Roen? Op dit moment nog niet. Want in de wandelgangen jerk al dat we rekken horen matten maar januari 2024. Ja, de wandelgangen, daar gaat een hoop rond. Maar ik snap het wel. Want het is natuurlijk een heel ingewikkeld proces. Een vrij schitterend stadion. Maar om dat te kunnen voetballen moet er nog wel een hoop gebeuren. En dat komt natuurlijk onder tijdsdruk te staan. Alleen wij hebben gezegd, het is eigenlijk wel ongelooflijk belangrijk om daar in augustus te gaan spelen. Ook gezien de situatie in ons huidige stadion, wat ook gewoon echt vol zit, prachtig. Maar het is echt wel klaar. En zeker als je daar nog weer een seizoen zou moeten beginnen. Dus dat betekent in augustus voetballen dat wij veel eerder kunnen accepteren om daar te spelen dan dat het opgeleverd is. Als daar een veld ligt, 4 cornervlaggen, 2 doelen. Je hebt alle stoelen erop, je hebt geluid, je hebt ontruiming, je hebt brandwacht, dat soort zaken geregeld. Veiligheid is geregeld. Dan in je toiletvoorzieningen kan je al vrij snel daar een wedstrijd spelen. En dus dat betekent dat het al veel eerder is dan dat er opleveringen zijn. Alleen ook dat scenario moet dan wel gerealiseerd zijn. Nou, dat zal heel snel duidelijk moeten worden of dat nog haalbaar is. En als dat haalbaar is, dan gaan wij daar nog steeds voor. Klopt Dat het het gewoon dat er op zijn minst verschillende gedachten over leven in de diverse geledingen van de club. Met andere woorden, dat de sponsors zeggen van dat gaan we niet doen. Wij willen in een fatsoenlijk stadion, het moet allemaal af zijn en dan pas gaan we voetballen. Nee, maar dat is een Dat jullie meer op het spoor van het eerste scenario. Nee, maar dat is een wat andere discussie die je nu aansnijdt. Er zijn een aantal hele grote sponsoren die komen met forse injecties. Niet zomaar, maar daar hangen voor hun ook belangen aan vast. Ja. En die doen dat alleen maar als er uitzicht is op een afgebouwd stadion. Dat mag best wat langer duren, Ja. als dat plan maar duidelijk is wanneer dat dan klaar is. Maar die doen dat niet als er SEC een speelklaar stadion wordt opgeleverd, wat feitelijk in de contractvorming staat. Want dan zeggen ze, ja, dan hebben we echt nog geen uitzicht op dat het helemaal afgerond is. Dus het plan moet compleet zijn. Dat de doorlooptijd dan nog wat langer is, dat is wel te accepteren. Maar dat heb je het over een paar maanden. Ja, maar Doha is altijd een sign van we kunnen Azen voetballen in het nieuwe stadion, maar dat stadion is dan nog onaf. Dus er zijn lichtmasten, er is een veld, elke niet kan zitten, maar nog net elke door zal erin zitten in het stadion. Nee. Maar nu komt er dus een nieuw verhaal dat sponsoren, grote sponsoren, die zeggen van nee, het stadion moet helemaal heel door kleerwezen en pas dan. Ja, dat zijn ook een beetje de schuivende panelen die de laatste maanden zijn ontstaan. Want dit zijn partijen die eigenlijk pas, we leven nu in februari, maar die in het voorjaar van, goed zeggen, 23 of soms zelfs nog later aan boord zijn gekomen. En die hebben dat ook bekeken. Dus ja, we willen hier wel instappen, maar we willen wel uitzicht hebben op een stadion met een verdienmodel waar wij met onze relaties komen. En waar je ook gewoon wat je kan gebruiken, waar jij als sponsor het voor wil gebruiken. En niet op een stadion wat nog
een hele lange doorlooptijd. Dus het zou best wel eens een keer wat we zijn van dat stadion is dan inderdaad pas clear. Er was er net hut op gezeten, maar het zou best kunnen. In januari is het pas echt dat je daar voetballen kennen. Dat is een scenario wat speelt. Wij gaan nog steeds voor voetballen in augustus met uitzicht op een snelle doorgang van de afbouw. Hè, dus dat komt niet. En als dat scenario ook niet lukt, dus dat het veld er gewoon niet in ligt 1 augustus of de beveiliging is niet op orde, ja, dan is het logisch dat je naar januari gaat. Ja, Dat is een scenario waarvan ik ook gezegd heb, daar moeten we onze ogen niet voor sluiten. Nee, we dat moeten wel hebben ze realistisch steeds blijven. gezegd. Dat klopt. Maar dan nog steeds moet er wel uitzicht zijn op een volledig afgebouwd stadion. Willen wij al onze commerciële Ja, want dat partijen. is voor die commerciële partijen voldoende. Je kan wel spelen in augustus. Als dat uitzicht op afbouw, zeg maar, Precies. reëel is binnen een Precies, afzienbare ja, tijd. precies. En als het SEC een speelklaar stadion is, met lichtmasten, 2 kleedkamers en een paar toiletten, ja, dan gaat dat nog heel lang duren. Want dan is het financieel natuurlijk ook een uitdaging. Want anders komt dat scenario niet om de hoek kijken. Dan gaat het nog veel langer duren. En dan zeggen zij, ja, dan gaan wij ook nog even in de wacht. Want dan kunnen wij daar ook geen geld verdienen. Want iemand komt niet met gratis geld. Nee, Die doet dat om uiteraard uiteindelijk niet. daar zelf ook Ja. een verdienmodel op te zetten. En daar geld te gaan verdienen. Maar Dus dan ja, moeten we dat hangt financieel er zien. Ja. We hebben natuurlijk de namen van het stadion is Quadlien bekendmaken. Pieter Kooi betelt een miljoen euro om de stadionnamen van het zien hier te krijgen, zeg maar. Dat is een uitgave die je hem naar voren helje. Hij betelt net elk jaar een ton, maar je hem krijgt in één keer dat bedrag. Dat gebeurt op meerdere posten. Is dat riskant dat je hem die uitgaven naar voren helje, waardoor je hem dus de komende 10 jaar eerlijks minder inkomsten hebben? Dat zou een risico kunnen zijn. Wij doen dat met posten die we nu niet in de boeken hebben staan. We hebben nu geen naam aan het stadion gekoppeld, geen commerciële naam. Daarbij aantekening, er wordt geen enkel nieuw stadion in de wereld gebouwd zonder dat je dit soort zaken vooruit haalt. Kijk maar naar de Arena met Founders, met Skyboxen, zelfs de Kuip vroeger. Er zitten nog steeds mensen in de Kuip in de Skybox bij Bruce Springsteen die daar zitten omdat ze 50 jaar geleden. Hè. Dus je hebt een aantal van die kroonjuwelen nodig om te komen tot de affinanciering. Het is wat anders als je aan je businessclubleden of aan je shirtsponsoren gaat vragen, wil je het geld even naar voren trekken? Want dan zit je in je eigen exploitatie te snijden. Wij doen dat enkel met dingen die we nu niet hebben, maar die wel over 10 jaar een enorme waarde hebben. Kijk naar je stadionnaam, kijk naar je bierbrouwer, zo'n partij. Budweiser wordt dat? Dat zou kunnen. Zo zijn er nog een aantal. 1 miljoen toch? Dat Die gaat vertel je onder toch andere over 1 miljoen. Ja. Ja. Zo zijn er nog een aantal partijen die 1 miljoen of 1 miljoen plus willen betalen aan de voorkant. Maar dat hebben we dus nu niet in de boeken. Dus wij vinden het verantwoord om dat naar voren te halen. Wij moeten ook gewoon een meerjaren exploitatie overleggen, ook aan de gemeente. Waarin dit soort getallen natuurlijk meegenomen worden. Waarin je laat zien dat je gewoon een hele gezonde exploitatie hebt in het nieuwe stadion. En dat, want in totaal wat moet je je leent ook kan financieren. Anders moet je dat avontuur niet aangaan. Nee, want er moet nog een lietse 14 miljoen euro moet op het kleed komen om het stadion heel te bouwen. Waarvan 6 miljoen via een lening van de gemeente. Maar hoe kom je dan om die oren 8? Dat is onder oren dus van de bierbrouwerij 1 miljoen. Van Pieter Kooi, Van Pieter Kooi. Skyboxen. Ga door, Skyboxen. Ja, Skyboxen, ik heb het andere laatst al uitgelegd. Skyboxen is nou zo'n onderdeel. Dat hebben wij nou juist nodig om in het nieuwe stadion, noem het maar, nieuwe wijn in nieuwe zakken te krijgen. Dus we moeten niet als het oude Cambuur in een nieuw stadion zitten en geen fatsoenlijk spelersbudget hebben. Dus die Skyboxen die behoren tot een nieuwe exploitatie. Hebben we keihard nodig. Maar we zeggen wel, we kunnen er best 2 uitpikken. 2 Skyboxen die we wel aan de voorkant voor een langere tijd verhuren, waarin we het geld aan de voorkant kunnen gebruiken. Niet meer, want anders komen we in de problemen met onze exploitatie. Nou, dat hebben we ook allemaal doorgerekend in die meerjarenplannen, om te laten zien dat dat ook verantwoord is. Want in die meerjarenexploitatie zit bijvoorbeeld niet het nieuwe contract van ESPN. Daar zit het oude contract in. En dat gaat natuurlijk gruwelijk omhoog. Zowel in de Eredivisie, maar ook in de KKD. Dus er zit nog best veel opwaarts potentieel in die begroting. En we zeggen, nou, we doen de dingen die verantwoord zijn. We moeten gewoon geld naar voren halen om die hele afbouw te kunnen financieren. Want je waren net nog een keer om te kloppen met Bert van der Brink. Ja, nou nee, want ook dan, dat is geen gratis geld. Ook dat is een financiering die je gewoon moet terugbetalen. Dus het liefst hou je zoveel mogelijk geld binnen. Dat is geen schenking, dat is gewoon een De lening. certificaten, Behalve de die certificaten, had natuurlijk wel, maar de lening van €1 miljoen, dat Ja. is een lening. Dat Precies. is een gunstige voorwaarde. Precies, dus je moet eigenlijk geld naar voren halen wat verantwoord is en waar je zo min mogelijk liefst geen rente en aflossing over betaalt, want dan heb je er geen last van. Dus ja, of het nou Bert van der Brink is of iemand anders die geld wil lenen, maar dan moet je wel weer in je exploitatie kwijt. Dus het liefst doe je dat met je... Dat is mooi, ik zag ook wel wat kritiek, dat is ook wel logisch, maar op de stadionnaam van ja, dat moet eigenlijk een icoon van de club zijn. Maar wij hebben 1 belang bij, dat is een gezonde club.
in een nieuw stadion waarin je kan groeien, waarin je budget kan groeien en waarin je stadionlasten, je huisvestingslasten, zo laag mogelijk zijn. Er zijn nogal wat clubs in Nederland, ook om ons heen, die hebben een molensteen om hun nek hangen als het gaat om huisvestingslasten. Ja, dat willen we nou juist niet, want dan ga je als club geen stappen maken. Ja. Dus daarom zijn dit soort onderdelen, zo'n stadionnaam, is dat nou zo belangrijk om dat commercieel weg te zetten. Ja. Wat vies je ervan? De vies vers dat van? Het Kooistadion. Over een naam. Nee, lelijk. Lelijk. Ja. Maar ja, ik snap Ad zijn verhaal ook wel. En goed, ik kan wel vaker zeggen, ik ben een voorstander van gewoon op het stadion bleeuwen en een beetje vernijen. Maar ja, dat kan allemaal niet. Een beetje vernijen. En dan snap ik ook dat het niet kan. Maar gewoon, ja, dat ga ik weer als liefhebber praten. Ik vind het nieuwe stadion ook niks. Ikea-doos, je zet hem in Groningen neer of in Haarlem neer. Dat vind ik zwaar. Het lijkt allemaal op elkaar. Maar laat Ik kom nou toch een Ingeweer. Wacht maar even, Ad. We rekenen even met hem af. Jullie verrassend. Ja, een Ikea-doos, joh. Bist er al eens een keer... Ja, dat kost verdomme 140 keer per jaar bij die club die er in zit. Oh, dat is Noer. Bij die McDonald's. Zeg dan eens naar In links. Stedenhal kom ik wel eens, ja. Ja, Ja. dat Nee, bedoel hij ik. komt net bij McDonald's. Nee, Dat is waar eenmaal. Nee, dat is waar eenmaal. Nee, Roelof, kom op. Dit kist onmogelijk een Ikea-doos noemen. Zeg nou eens naar de bouw van dit stadion. Zeg eens hoe dat er van moet. Ik ried er alle dagen lang. Het is fantastisch. Wat vies je Zeg aan? eens even Had hij het zo- zo uit Ikea? Nee, maar het is toch gewoon... Nee, joh, hij moet vinden wat hij vindt. Ik kom wekelijks met mensen in het stadion, dus ik nodig je uit om een keer mee naar binnen te gaan. Ja, we gaan om je naar even binnen. van binnen te laten zien. Ja. Even Andor heeft het laatst gezien. Ja, Maar ook nu het niet af is, het wordt een echt voetbalstadion. Ja. Er heeft niks met die Ikea-doos te maken. Nee, veel. Een echt stadion. En laat ik nog één stelling deponeren. Want ik had voetbalromanticus en mooie namen, moet zo blijven. Maar als ik hier vandaag de subsidiekraan dichtdraai, dan moet je eens kijken hoe snel jullie een naam op Nee, dit maar pand dat getimmerd hebben. ja, Of nee, waarin je... En wat zeg ik er Volstrekt ook bij? Uiteindelijk moet het gefinancierd Nee, worden. En anders dan volstrekt is de conclusie dat je hier over een paar jaar geen betaald voetbalclub meer hebt. Dus Dat is ja, dat is eigenlijk de... Jullie krijgen ook alle ook begrip, wel maar wat daarom... subsidie. Maar, Maar- Is zo? Nou ja, je had gewoon gemeentelijke lening. En, Dat is geen subsidie. Die moet het nee, gewoon ja. terugbetalen met rente en opslag. Dat is geen subsidie, dat snap ik ook wel. Maar Nog wel in je ding uit, want in de stikken van de gemeente stie je onder oren dat mochten je hem in de problemen komen met de exploitatie, dat dan dat invloed hakken op de spielersbegrutting. Nou ja, dat is iets natuurlijk bij fans van schrikken. Die denken, oh, dat stadion wordt aan misschien wel zat juwen, waardoor wij aanstaan elk seizoen tredje in de worden in de KKD, omdat we geen geld voor spelers hebben. Hoe zit dat correct? Nou, we moeten nog met de gemeenteraad in gesprek. 28 februari is het ook, hè? Volgens mij iedereen er belang bij dat je uiteindelijk een gezonde BVO hebt. Die moet zijn lening en zijn renteaflossing betalen. En moet ook een gezonde bedrijfsvoering hebben waarin je kan presteren. Maar dat je met elkaar afspraken maakt over hoe dat geld terugkomt en binnen wat voor termijn. En als je het niet betaalt, simpelweg omdat je het niet overmaakt of je het niet kan betalen, dat daar wat zekerheden onder liggen. Kijk, even duik maar eens in de situatie FC Twente, waar die een aantal jaar geleden voorgestaan hebben, hoe die gered zijn. Maar die hebben ook simpelweg afspraken met de gemeente. Ik meen dat ze nu die jongen naar Rusland verkocht hebben voor 14 miljoen. Daar gaat volgens mij 4 miljoen van naar de gemeente Enschede. Simpelweg een afspraak, een percentage van een transfer, dat gaat naar de aflossing. Ja, volgens mij, het is geen subsidie, maar je maakt wel gebruik van gemeenschapsgelden. Ja, dat je daar goede afspraken over maakt, lijkt mij volstrekt logisch. En dan moet je ook vertrouwen hebben in de business case die wij gebouwd hebben. Met welke budgetten we mee kunnen werken. Wij zijn vrij voorzichtig geweest in onze inkomstenkant. We hebben dat niet meteen op de top neergezet. Dus er zit ruimte naar boven. Dus ik denk dat we daar in de praktijk geen probleem mee Fans, hoe Zeg denk je je nog, jongens, ik wil even een punt zetten. Want ik wil eventjes weer waarom naar Juste Midje. Naar het Abelense stadion. Want we zouden niet kijken. Het scheelt net vol. Het wie millimeterwerk. In de slotseconde wordt de bal van de doellinie trappen terug Bogniewicz. En de assistent skietzochter die zei dat de bal net over de doellinie west had. Dat wie Hessel Steegstra. En die hebben we nou onderlijn als het goed is. Dag Hessel. Ja, goedemiddag. Goedemiddag. Nou, die telefoon is ontploft, denk ik. Nou, Juste Midje. Nou, ik ga juist nog alleen bezig geweest om wat berichtjes te beantwoorden, ja. Ja, hoeveel berichtjes hier is het? Nou, ik ga ze net tellen, maar het winder praten. Ja, want even waarom naar dat moment. Hè. Nog één keer een lange bal naar voren van Ajax. In de absolute slotseconde. Hoe heeft dat belibben? En dan? Ja, ik zou die bal naar de goal gaat en ik stond goed in positie. En Brobby kwam in mijn beeld voorbij scoren en de voet van mij van Ottelen die hem van de Lina hellen, die zie je er een beetje voor. Ik ging geen optimaal zicht op de bal. En ik had dat ik gelijk handje in de jongens. Maar ik zie wel in de gaten dat het er dichtbij zit. Ja, maar dan zou je het in eerste instantie, ik zag het net, of dan zou je het van, het is geen doelpunt?
Ik ga zijn dat ik het net goed genoeg kon beoordelen. Nee. En dat is volstrekt logisch, want als je op 30 meter. Ik Ja. zit voor de televisie, ik kon het dan net in zien. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ik had letter de foto's jongen en dat is nog steeds net te zien. Dus, Ja, en dan shot de VAR ernaar en eigenlijk zei de VAR dan van het is net te beoordelen, het is net te zien en bij twijfel niet oversteken, dus geen doelpunt. Komt het daarop Del? ja, ze moeten bewijzen dat de beslissing die op het veld naam is, dat die fout is. En dan pas kun je ingrijpen. Ja, en maar dat doe je inderdaad. wat nou als het zijn hier is van ja, het is wel een doelpunt. Dan hier de VAR op ziek moeten gaan bewijs dat ik onlieg hier. En dan kun je ook afvragen of deze beelden uitsluitsel zo'n Jan. Maar dan zei het nou Hessel eigenlijk met de VAR inderdaad met bewijs ha dat het besluit dat Jim op het veld nemen dat net goed is. Alleen nog, daar zei het kijk, daar hast eigenlijk geen besluit naam, want dan koest het net zien. Mijn waarneming op mijn positie wie inderdaad net optimaal, omdat er spelers tussen stonden. En dat is ook wel zo intern steeds maar on VAR en makkelijk communiceert. Ja, klopt. Want dan maken ze de indruk dat het... Ja, dat is natuurlijk ook interpretatie van mij, dat snap ik wel. Maar dat is het wat jongen hier. Ze zeggen, nee jongens, nee. Dan maken ze die indruk van, nee, leeuw mij, er is er niks aan de hand. Die bal die zit net, houden ze de vlaggen ook omleeg, die is niks. Maken ze nog een soort geruststellend gebaar, maar in beide handen. Ik denk, hij is echt ontjoegen van het feit dat die bal er net in zit. Maar dat is dus net zo. Nee, dat klopt, ja. Ja, dus het kalmte bewaren, dat vlagt me dan wel in zo'n situatie. Maar je moet de input Jan onder de rest van het team, zodat die op basis van wat ik waar jongen ha, dat die de beslissing nog kunnen naaien. Ja. En nou is dit natuurlijk discussie, hè? Want nou zeggen ze van waarom het Heerenveen geen doellijntechnologie. Maar als het goed is, ben die er alleen nog maar doellijntechnologie is er alleen nog in Amsterdam en in Rotterdam, in de Kuip en in de Arena? In de hele Eredivisie wordt geen doellijntechnologie gebruikt. We sinds dit seizoen hebben we wel camera's op de achterlijn. Dus eigenlijk echt om beide kanten van het veld stonden camera's richt op de achterlijn. Die worden echt specifiek gebruikt om te zien of een bal over de achterlijn heen is. En in dit geval dus wel of net in de goal. Dus dat is wel een verbetering ten opzichte van die jaren daarvoor. Maar we gaan nog steeds geen doellijntechnologie die echt maar een sensor zou van de ballen zo de lijn weg. Het kost 4 ton, begreep ik, doellijntechnologie voor in het stadion. Ja, per stadion denk ik. Per stadion, ja, per stadion. Ja, ik begreep 4 miljoen. Ja, Van het hele seizoen. Voor alle clubs. En de VAR kost het 4 miljoen. Dat had alle clubs nou van zijn in de Eredivisie, dat betalen we. Maar dan denk ik nog doellijntechnologie, komt er nog wel 4 miljoen bij. Dus hij zei van nou, die VAR dat doen we, want dat levert meer op dan doellijntechnologie. Maar als je doellijntechnologie dat ik voor alle clubs nog een keer aan willen. Zo in Engeland is 4 miljoen, voor alle clubs peanuts. Maar voor alle clubs in de Eredivisie is natuurlijk nog wel een bedragje. Ja, zo is dat. Nou ja, goed. En mooi Heerenveen, daar een beetje dank bewijzen, Hessel. Nou ja, ik ga mijn werk gewoon doen. Als je er doorheen weer weg en een keertje jongen, dan ik een praten meest meer Heerenveen teleur maar te stellen. Maar ja, ik sta er om mijn werk te doen. Dus. En dan gaan we want er is geen doellijntechnologie. Maar er zit wel een camera nou op de doellijn. Maar ik begreep zelfs dat staat eigenlijk ik net altijd vol maar kist. Omdat bij gewoon goals de goal ik net rocht zit. En ik haast zelfs van een verneemde oren assistent scheidsrechter dat waarschijnlijk de goal van Heerenveen ik wat achteroer hing het toch die perceptie van als die bal over de line is ik nog weer beïnvloeden wordt of hij er daadwerkelijk wel net heen is. Als die goal net goed terug doet, dan zou dat kunnen, ja. Ja. Dus ze controleren altijd de net, de assistent, maar ze moeten eigenlijk ook even zien altijd wel dat die goal wel goed zit. De wet laten mij. Heeft de meer laten we mij, dan was de wet pas mooi. De goal wel heel zit, man. Het is wel bijzonder, want er zijn best wel volle mensen die zeggen, ja, maar hij is van de grutspad toch over de line heen, en dus daar zit hij. Maar net iedereen had toch dat die bal er helemaal heen wezen maat. Dat verbaast me dan ik wel hoe dat. Maar nou, want nog één vraagje dan, Hessel, want daar is nou de beelden bij waarom zien, want juist wie het in alle televisieprogramma's, daar is foto's zien, daar is de beelden zien. Wat is die idee nou? Had hij er doorheen geweest, ja of nee? Nou ja, als een bal er doorheen is, dan zou je in principe gas moeten kunnen zien tussen de line en de bal. Nou, ik ga nergens een bewijs jongen dat gas zichtbaar is. Ja, dat kind, wat is er die peel voor? Ja, als dat zo is, dan zou dat een redding kunnen wezen voor Heerenveen inderdaad. Ja, en die peel zit net erover. En die peel zit er niet erover. Dat is wat. Ja. Hey, Hessel, dankjewel. Dat is even op de telefoon komen worden. Graag hier. Oké. Hey jongens, ik had hier kaarten.
Die heeft ook mijn naam, Aart. Dankjewel. Graag gedaan. Maar die kan meestal winnen. Dat is altijd hartstikke leuk. Maar dit ben kaarten Cambuurtje en VVV. Vooruitziende blik. Ik heb twee promovendi aan het werk gezien afgelopen zaterdag. Nee, maar deze wedstrijd het al west. Maar van zien we hier Weet wel wat we weggeven. Ik snap dat je een bezuurdertje maakt. Jongens, dat die op me toch ergens mooi komt. Maar wat is de eerste volgende tussenstrijd van Jong Utrecht, kom maar de vreed. Jong Utrecht, zien we dan gewoon Cambuurtje en Jong Utrecht van matje? Ja. Zeker. Maar dan moeten we daar wel even een goede vraag voor bedenken. Ja, En Heb je wel iets met de beker dan? iets bij de beker, iets met de iets beker. bij NEC. Daar speel je ook wel wat oud Cambuurspelers. Ja, hoedemakers. En Sharon Thierry. Maar Geert, misschien is dat wel een leuke vraag. Pak nou de camera even. Pak de camera. Welke oorspelers van Cambuur voetballen jullie bij NEC? Vrienden en vriendinnen van de Sportcast. De vraag is eventjes hoeveel spelers, en de namen willen we er graag bij hebben, spelen nou bij NEC dit jaar bij Cambuur actief is binnen. Als dat wist, mag even mede naar u, sport@omroepfriesland.nl. En dan komt het helemaal goed. En wij beoordelen uiteindelijk al die instuurings en die 2 gelukkigen die binnenkomen de vrede gast in het Cambuurstadion bij Cambuur zijn Jong FC Utrecht. Wat een topwedstrijd is dat ik weer. Even ziek, Helje. www.omroepfriesland.nl. Broek alles, maar mail het. Kom Mail op. het. Maar Adres wel even erbij. een adres. Had je adres er net bij zetten? Oh, wat adres erbij. Ja, dan en ben je telefoonnummer. En dan ben je gewoon telefoonnummer. Oh. Hij ze trouwens wel naar je Mailadres. installatie je del zet. De vorige keer hier bij die kaarten van Ajax, daar bent toch een soort reacties op kwamen, wel 400. En dat komt dan al in de onvier. En er is, we hebben hier, we hebben meestal Dat komt in de redactie. In het in het systeem. redactiesysteem. En wij hebben dus meestal van de redactie, die moeten niks oors dwan, alleen nog maar bijhoren. Ja, als er ergens een bron is, of daar komt er gewoon alle belangrijke meldingen. Maar ja, wie hield dit? Kikpiri. Dus die was helemaal gek. Arme Margreet. Kunnen we dat ik oplossen nog? Of, Dat zoen we oplossen kunnen. Als dan Maar nou toch wel even lekker net. Nee. Sorry. Sorry Margreet. Sorry Margreet. Etienne Rijnen. Die wie technisch directeur. bij Cambuur zit nou bij Feyenoord. Je vervangen hem nou met zijn trein. Do, Henk de Jong, Gerald. Misschien nog wel meer. Marco van der Heijden. Marco van der Heijden, Ruben de Jong, Frederik Houtstra. Ja, dat is een aardig team. Een aardig team. Maar er moet natuurlijk op termijn, zeiden ze, er moet wel een nieuwe technische man bij komen. Wordt dat een directeur of een manager? Ik denk een manager. Een manager. En waarom net meer een directeur? Omdat we de directie inmiddels wat anders ingevuld hebben. Met naast mij Harry van der Zee. Ja. Dus op zich kijk je elke keer opnieuw naar de situatie. Maar dan is technisch manager het meest voor de hand liggende. Maar die Harry van der Zee, die zoe weer een stapje waarom dan? Die zoe dan Termijn. ik weet het net precies, daar is dan een hele ingewikkelde term voor dat Reine mocht eerst iets net. Hoe heet het? Statutair directeur. Dat wie het ja. Heel moeilijk. Dat wie Reine is net, maar wie de bedoeling dat Reine dat uiteindelijk weer zoe en dat je misschien wat inwerkje. Ja. En dat Harry van der Zee dan weer statutair directeur. Ik kan nog een ingewikkelde term gebruiken: voortschrijdend inzicht. Nee, we hebben best nog wel wat spannende jaren voor de boeg. Het stadion, de afbouwstadion, er moet nog een trainingscomplex komen. Waarin we gezegd hebben, laten we nou in deze setting verder blijven werken. Harry is daar ook toe bereid. En dan gaan we die technische functie opnieuw invullen. En dan is technisch manager is prima. Ja. Dus dat is nu het uitgangspunt. En wie wordt dat? Ja, want Gert-Jan Verbeek had hem zelf onbeheerd. Ja, maar die sollicitatie binnenkomt hier van Gert-Jan Verbeek. Maar die past net in het profiel. Wat voor type ziek je dan? Die kist misschien met een stadion weer Wolbroeken als klusser. Ja, nou is het weinig hout en weinig metselen. Het is veel ruwbeton, maar ik ken Gert-Jan zijn kwaliteit niet Gert-Jan kan alles. De waterpas mee en de goal kan in elk geval jocht. Ja. IKEA-handleiding. Nee, goed, ik heb een beetje jeukt uit een profiel, maar wij werken graag, dat geldt voor alle afdelingen, maar hier ook met jonge mensen waar je mee kan werken. We hebben een hoop ervaring op de club met Gerald, met Henk, met mijzelf, met Gerrit Stellingwerf. Dus een hoop mensen waar je mee kan werken en ook iemand een beetje mee kan opleiden, zeg maar. Dus daar willen we wel voor gaan. Natuurlijk lopen het risico dat jonge kracht. Ja, dat iemand dan weer snel weg is. Dat is bij Etienne natuurlijk buitengewoon ongelukkig. Ik neem niet aan dat Feyenoord nog een assistent nodig heeft het komende jaar. Dus we gaan toch nog weer die weg inslaan. Kijken of we iemand kunnen vinden. En hoe zorg je hem dan? Moet dat in je wijze maar een betaald voetbalachtergrond? Of wat is... Nee hoor. Nee, dat moet gewoon een jonge vent zijn waarvan wij het gevoel hebben dat we daar een klik mee hebben. Dat hij snapt hoe wij in elkaar zitten als club, hoe wij willen voetballen. Is dat misschien Lars Lamboy? Dat zou kunnen, ja. Ja, dat is de haatscouting bij RKC Waalwijk. Die namen we het veelvuldig neemt nou. Is hij weer de wandelgangen? Ja. In de wandelgangen. Nee, maar die wandelgangen hebben ook wel eens gelijk. Maar daar hebben wij mee gesproken. Maar neem niet weg dat hij gewoon een contract heeft bij RKC. Dus dat het op dit moment niet, dat is niet heel dichtbij of zo.
Nee. Maar die peteren ben wel nou al 4. De eerste peteren ben 4. Ja, En hij zit er ook net onwelwillend, Janoer? Nee, hij ziet het Cambuur als een mooie club, een mooie kans. Alleen, hij heeft een werkgever met een contract. Dus dat maakt het wel complex. Dus wij kijken ook verder dan dat. Maar dat we met hem gesproken hebben, dat is absoluut een feit. Ja. Ben je er Wie ook hebben meer jullie nog gesproken? meer gesproken? Ja. Ja, nee, dat is aan jullie toch, om dat te onderzoeken. Ja, zeker. Nou, wij dachten nog, misschien is de nieuwe technisch manager Per Wieke Vlien wel bij met Stadion West. Hoe je hem zijn top afspelen. Hebben wij niet mee gesproken. Gaan we nou weer over Linten Posthumus? Wij pushen hier altijd Linten Posthumus. Nou is het niet zo dat wij... is nou een open vraag. Hebben bij Etienne ook niet gedaan dat wij voor zo'n functie met 4, 5 mensen tegelijkertijd in gesprek gaan. We pellen dat wel af. We gaan gewoon kennis maken. En als dat niet klikt, dan ga je door naar de volgende. Of soms met Met 2 Linton is mensen. niet kennis gemaakt. Maar die kennen we wel. Daar hoeven we niet En met Lars Lamboy, dat klikte ik. Ja, goede vent. Ja, van beide kanten. Ja. Ja. Maar nogmaals, wel complex, want hij heeft ergens een handtekening gezet. Dus dan is dat niet zomaar opgelost. Niet toevallig een clausuletje erin van. Als je verzin je nou een paar ton extra met het helium van de hele finale, zoest een contract ook een keertje kennen. Maar dat weet Lars ook, hè? Ja, maar dat gaat net om Lars, dat gaat om RKC. RKC Dit weet RKC ook. Maar goed. Nee, maar zo werkt het natuurlijk niet. Als je het hebt over, je kan wel zeggen een paar cent extra. Je hebt ook wel eens ergens een paar cent minder. Een seizoen is niet alleen maar meevallers. Hè. Dat is maar je zou hebt thuis ook natuurlijk- niet zo zijn bij jou. Je- Mensen neem ik aan. Maar Maar je hebt natuurlijk net, misschien hem 12 ronden begrutten, neem ik om. Je hebt net heel nee, veel. maar Dus het alles seizoen van gaat alle verder dan rondes alleen is- maar de beker. Er gebeuren ook andere dingen. Dus uiteindelijk doe je dan wat verantwoord is. En wij zijn ook wel bereid om iets te doen. Maar daar zijn wel grenzen aan. Nou ja, en dan moet ook nog een werkgever van iemand zeggen, wij willen er überhaupt aan meewerken. Nou, dat Maar is, laten we dat dan toch nog Is eventjes- dat al bekend van RKC? Of ze eventueel wel MyWorkie willen? nee, maar ik zei net, dat is op dit moment heel ver weg. Dus dat is op dit moment Ja, niet dat aan is de Maar ook dan ver weg. even los daarvan. Maar hoe kom je dan bij Lars Lamboy terecht? Wat maakt het hem dan geschikt? Door de wandelgangen. Ja, misschien wel. Nee, maar ja, we hebben natuurlijk een netwerk van mensen om ons heen. Die door het hele land wedstrijden bezoeken, die met mensen spreken. Dat zijn scouts, dat zijn bevriende relaties van ons, waarin je gewoon dat eens gaat neerleggen. Je kent Cambuur. Wie ken je nou in het netwerk? Wie zie je dat doen? Met wie moeten we nou eens kennis maken? Los dat we zelf ook met mensen kennis maken. Nou, zo komen er namen op tafel. En zo is Lars ook op tafel Hoe gekomen. lang zit hij daar bij RKC? Hij heeft hiervoor bij Go Ahead Eagles gezeten. En hij is denk ik nu een jaar of 2 of 3 bij RKC. Ja, en hij is geboren in Zwolle. Nee, volgens mij. Nou ja, Dat is een grap. een ijs. meestal pakken we wel eerst het adresboekje erbij uit Zwolle. Maar in dit geval, Polen die houdt op, toch? in dit geval is hij volgens mij zelfs geboren in Tilburg. Oh, nou ja, dat pleit dan weer net voor hem. Koen Nee. Stam. Koen Stam, nog een naam. Nooit van Jet. Jawel. Maar Nee, niet gesproken. niet gesproken. En Marco van Heijden is geen optie? Oké. Die gaat door. Want ja, de daarin Maar natuurlijk... ook voor zo'n rol moet je ook zelf kennis hebben. En Marco heeft dat heel goed. Ja, Hij zegt, ja, joh, ik ben sterk in wat ik doe. En in scouten en in het doorlichten van spelers en het aansturen van dat proces. Maar ik ben niet geschikt voor deze functie. Hoe zit het nou, kijk, Aart? Want Marco van Heijden die had een eigen bedrijf, scoutingsbedrijf. Je hem hier hem in. Maar hij had een bedrijf, hij select voor orenclubs ding dwan. Biedt dat ook al net? Nee, want die andere club is op dit moment vooral Ajax, volgens mij, waar die dingen voor doet. En hij mag ook voor andere clubs dingen doen. En mooi is, hij heeft een hele groep mensen die voor hem scouten. Dat zijn heel veel ook oud-Cambuurspelers. Erik Bakker, ik geloof Mart Dijkstra. Allemaal jongens die weten hoe wij spelen. Die weten hoe Henk wil spelen. Dus dat zijn prachtige rapporten die eruit komen rollen. En waar je heel goed op kan varen. Nou, we hebben verder Ruben de Jong die scouting gaat oppakken bij ons. Dus die zit in huis. Nou, die kan ook gebruik maken van Marco. Dus ja, ik moet zeggen, dat is een uitstekende... Want Ruben wordt een nieuwe houtscouting? Ja. Wordt een nieuwe houtscouting bij Cambuur. Oké. En nou ja, goed, we zouden niet kijken hier toe de nieuwe technische man die dan komen, Matt, hè? Lars Lamboy, zeg maar. Maar daar herinnert natuurlijk behoorlijk wat contracten nog. Zoals die van Roberts Rodriguez. Even jaren naar Roberts Rodriguez, wat hij er zelf van zei. Now in the summer and more in the winter also there was some real interest, from other clubs. But I said to Henk also that I want to stay here, for at least until summer to finish the season and the cup also with Cambuur, and then we see in the summer, what happens. We will see if how good we finish. I don't want to say anything. Maar wat wil jij? Wil jij hier langer blijven? We'll see in the summer. We'll see. I'm open for everything. We're not thinking about this now. Also, I think we will talk a little bit later because now a lot of games are happening, and I don't think it's the right time now.
but yeah, I'm open to the idea. Hij is open for everything. Dit wie geen uitsturing van Allo, maar dit wie Robert Rodriguez. Wanneer zullen je met hem importeren? Nou ja, zolang we geen technisch eindverantwoordelijk hebben, blijft dat team overeind. Daar spreken we elke week met elkaar over de selectie, over de jeugd, onder 21 wat er aankomt, verder vanuit de jeugd. En daar komen nu, die processen komen nu op gang. Dus met jongens van, nou, waar willen we mee verder, waar niet mee. Maar de historie leert dat je dat soort gesprekken niet na 1 ronde gaat voeren. Dat gaat een paar weken, ga je de plussen minnen afwegen en dan wordt er een besluit genomen. Maar de een wat eerder dan de ander, dus vaak is dat... 1 april is er ook zo'n datum? Ja, dan moet je contracten opzeggen waar je niet mee verder wil. Ja. Maar in dit geval is het Robert zijn eerste contract, die loopt af. Dus daar kan je mee gesprekken wanneer dat wil. Maar dan moet hij dat willen, moeten wij dat willen. Nou, dat moment zal ergens de komende maanden gaan plaatsvinden. Ja, nou wie Milan Smit, die is de laatste week hot. Hier, FC Twente nou echt interesse of is dat een broodje aap? Ik heb geen idee, niet bij ons gemeld. En bij net één van dat team? Nee. Ik net bij Gerald, net bij Henk. Nee. Marco van Heijden, Las Lamboy. Nee. Nee, oké. Ik kan me best voorstellen dat een veelscorende spits uit de KKD... dat hij in de spotlight komt bij een club in de Eredivisie à la Twente. Hij komt daar nota bene vandaan. Ze hebben hem in een opleiding gehad. Dus even los van de spitspositie na het vertrek van Ugalde. Dat je überhaupt kijkt naar dit soort jongens. Er zijn best wel clubs, denk ik, in de Eredivisie... die zichzelf wat voor de kop slaan met de hele Thijs Dallinga-situatie. Die toch naar Frankrijk vertrokken is, het goed gedaan heeft daar nog steeds. En die alweer voor miljoenen naar Engeland kon vertrekken deze winter. Ja. Dus dat men wat nadrukkelijker gaat kijken naar veel scorende spitsen uit de Maar goed, als je Boadu, Havolle en dat liep het dan misschien net Rotterdam en de eerstvolgende keuze op het listje is Milan Smit. Maar of dat zo is, weten we dus niet, want ze hebben zich niet bij ons gemeld. Nee. En als er nou een Russische club komt voor Milan Smit, zo stoom naar Wolfkeepje? Als die club buiten de sancties valt, Roelof, dan mag dat gewoon. Echt hè? Ja, dan mag dat gewoon. Maar ja, ik weet het niet. Dus wat mogen en wat juist en correct is, zit er wel heel erg. Ik niet aan branden begin bent, moraalridder. Uiteindelijk moet je als club... Ik snap wel dat Twente dit gedaan heeft. Ja? Ja, tuurlijk. Oké. Ik bedoel... Dus als nazi Duitsland koopt, zou je hem ook verkopen. Ja, maar dat is dezelfde vergelijking, hè? Nee, Dat is, we staan er niet voor, maar als het om zoveel geld gaat voor je club en en die jongen wil weg, hè, want daar gaat het. Als die jongen zegt, nou, voor mij hoeft het niet, ja, dan blijf je erbij weg. Ik snap dat het een hele lastige discussie is, maar in dit geval is er een sanctielijst. Het kan wel, het kan niet. Ja, nou ja, dan snap ik dat ze het gedaan hebben, want uiteindelijk moet je ook aan je eigen club denken. Je koopt niemand uit Rusland, je verkoopt hem. Ja. Ja, we praten natuurlijk nu over een wat-al situatie, wat natuurlijk niet heel concreet is. Maar... Dus, en door. En door. Laat ik het anders zeggen. Ik snap niet dat die jongen daarheen wil. Nee, maar je kunt ik snap die club ook niet. Kijk, Club Brugge had ook een club uit Rusland die spelers van hun wilde kopen. Die hebben gewoon gezegd, wij verkopen niet een club aan Rusland. Want wij verkopen niet een speler aan... Want we doen het gewoon niet. En ik snap niet dat dat in Nederland... nou ja, er zijn genoeg mensen die vinden het ook fout, hoor. Maar niet zeggen van dit kan niet afkeuren. Maar goed, Ander wil schreeuw het al even op. Ja. Wij gaan verder. Want daar is deze week contact gewoon met Johnny Jansen. Ja, daar is bellen met Johnny Jansen. Waar ging dat door? Ja, Johnny luistert ook altijd naar de podcast. Ja, en terecht. Natuurlijk van Greens naar Zwolleriet. Iets wat dom zijn? Vaak is dat Roelof, maar... Ik hier net per se iets dom zijn. Ik hier wat zijn en hij wil even weten hoe dat kijkt. Zie je? Nou, neem eens even maar. We hebben geen geheimen van elkaar, toch? Nee, dat klopt. Vorige week hebben we het over Sylvester van der Water gehad. Ja. Toen heb ik zijn van, nou ja, dat Henk de Jong zijn had, dat hij bellen had met Johnny Jansen, een eerlijk verhaal verteld had over van der Water, dus wat er gebeurd is, waarom Cambuur in eerste instantie hem veromzet had. En dat Zwolle hem toch naam had, der Hawaii Muizal, nou ja, best wel verbaasd op reageert. Gert-Jan Verbeek die zei ik van, nou ja, hij had het al vaker die fout maken, ik bij Heracles. En ik heb uitlijn hoe wij dat bedoeld hebben. Dat wij dat net bedoeld hebben als dat wij Johnny Jansen voor gek verklaren dat hij Van der Water neemt. Nou, een beetje. Maar dat wij het een gok vinden dat Pek Zwolle Van der Water neemt. Nou, dat wie het net meer en net minder. Nee. Maar wat vond hij daar dan van? Zo belangrijk dat hij daar nog even een paar belly moest. Hij wil even weten hoe ik het bedoelde. En als ik het inderdaad zou bedoelen van ja, dat ik zeg Johnny Jansen is knettergek dat hij Sylvester Van der Water neemt. Maar dat vies nou eigenlijk? Nee, dat vies toch niet? Ik vind dat Zwolle een gok neemt. En ik snap heel goed dat Cambuur hem die kant op treun heeft. Ja, want Adjien bent er mooi van hè? Sylvester van der Water. Nou, nog niet lekker wel. Ja, die woorden zou ik er niet voor gebruiken. Ik vind het mooi dat hij daarheen is. En ik hoop dat hij daar aan het spelen komt en zichzelf kan laten zien. Want dat bij ons niet gelukt is. En ook
de komende maanden heel lastig zou worden. Dat is wel duidelijk. Dus ja, nieuwe omgeving, voor hem belangrijk. Laten we hopen dat hij er een paar inskoopt. Dan was het misschien nog wel Cape Jack. Dat is de kans om weer, en voor hem om zijn carrière te heractiveren. En voor ons om nog wat terug te halen van onze investering. Ja, waar trouwens ook wel wat band inskoopt, dat is Luc Brouwers. Luc Brouwers, we hier de vorige keer hier bij een weddenskip. Ja, Luc is toch een beetje vriend van de show. Ja, we hier een weddenskip. Hij moest, hoeveel doelpunten moest hij matchen? Als hij zei, ik maak je er 5. En dus als dat net slaagt, krijgen wij van hem worstenbroodjes. Als dat wol slaagt, krijgt hij van u oranjekoek. Oké, en het is hem slagen, want hij zit nu op 6. En dus Gier de Stoon naar het Abelense stadion. Zeker. Nou, Litmachine jongens. Ik scoor dit seizoen minimaal 5 doelpunten. Ja. Resoluut. Ja! Hij moet dat winnen. Hoezo? Moet ik hem nog mee gaan tillen ook nog? Nou, wat jij wilt. Maar bij deze. Waarom is dit? Ja, als je weddenschap wint, dan krijg je oranje koek. Oh, leuk. Ja. Dit gaat wel inhaaien. Hey. Oh, je had verteld dat je vandaag langskomt. Serieus? Heeft je dat gewoon gezegd? Nou, ik zei van wanneer kan ik het verwachten, appte ik hem. Zei hij, volgens mij komt hij vrijdag langs. Hij zei, hoeveel wil je dat? Ik zeg, ja, 20, 25. Dus hij heeft er 32 voor je, zei hij. Dus vandaar dat ik het wist. Ah, ja, bij deze overhandiging kun je het vasthouden? Ja, dat moet lukken. Dit historische moment. Ja, nee, ja, mooi. Gefeliciteerd. Ja, ik had al wel erg zin in die worstenbroodjes, maar ja, vooruit maar. Ja, dan moet je een betere weddenschap aangaan. Ja. Ja. Dan maken we misschien ooit nog een nieuwe. En dan ga je weer verliezen. Nou ja, dat is nu natuurlijk de vraag. Wat wordt de volgende weddenschap? Ja, de weddenschap op dit moment, ik vind je moet 1 weddenschap afsluiten, die moet je winnen. En die heb ik gewonnen. Dus jullie moeten je verlies nemen. Zo is dat. We moeten gewoon eens verlies nemen. En dat doen wij sportief uit wij binnen. Jongens, we binnen daar onder overdenkingen. Ja, hallo, Noel. Ja, was nog wat... We moeten het nog over een heel soort orenzaken gaan. Maar ja, omdat er gediscussieerd wordt hoe transfer naar Rusland. En we moeten het hoe Yannick van Os had. Die hier naar leegste reddingspercentage had van de eerste divisie. En toch vies ook net een hele matige keeper. Dat heeft hij goed opletten. Nou ja, dit seizoen wel. Is dat altijd weer... Nee, dat is inderdaad. Maar dit seizoen heeft hij net een hele denderende indruk afgeleid. Nee. Maar hier naar leegste reddingspercentage. Alleen Ronald Koeman junior van Telstar het een lege reddingspercentage. Maar er komt nooit zoveel yield binnen, Art. Zolang het Lars Lamboy er nog net is dat nog altijd nog in dat scoutingsteam. Ja, maar de sisters met plussen en minnen. Over een heel hier ga je echt wat zinvallers. Dus het budget net dat je samen een keeper hebt kunnen. Les toch wel op. Je hebt goed op. Hij wel. Nou ja, goed. Jongens, laten we Wat een kutkeeper hebben wij. Wat een kutkeeper hebben wij toch. Overdenkingen. Even share. Laten we beginnen mooi. Andor. Leven Feyenoord of toch leven Grace in de finale? Feyenoord. Geert. Er niet op terug. Lars Lamboy of Linton Postumus? Linton, hè? Linton. Lekker man. Ja, V-club. En de les is voor Art. Een reden of een wietebadjas? Wat was het ook weer? Ja, ik weet het. Ik denk een rode, maar ik weet het niet. Rood is goed. Ja. We winnen hem gewoon, hoor. We winnen hem gewoon. We gaan nu Europa. 21 april de redebadjas. Maaike, dankzij ze. Art, ik vind het leuk dat zo dat wie is Nijwieken ben we de weer. Heb ik al een gast? We hebben een gast. Oh. Maar ja, die willen nog wel eens op het allerlaatste moment ooit. Dus ik verklap nog niks. Maar als het goed is, komt Riemen van der Velde. Ik denk dat het wel goed komt bij Riemen. We hebben weer een uitgebreid met hem zitten te praten. Potje praat, hè? Potje praat? Praatje pot. Dus, praatje pot. Ja, praatje pot. Dat is al hier. Dat citeren we niet overal. Wat zei hij? Wat wie het leukst? Wat hij zei? Het leukste dat hij zei weer dat hij de intentie heeft om weer naar je weekend te komen. Ah, dat is goed. Nice. Goed zo. Jongens, ik zou zeggen, ons naar je weekend. Dag.